We hebben een stelling geopponeerd ook op straat, waarbij we mensen zeiden van... social media is libido verhogend. Oké. Okay. Ja, het is onze stelling. We hebben onderzoek gedaan op kantoor alleen. En we zijn ermee de straat op gegaan. Kijk even mee. Okay. Uit onderzoek blijkt dat het gebruik van social media libido verhogend werkt. Hoe komt dat volgens u? Geen idee, ik ben 82. Dat libido gebeuren heb ik al lang achter me gelaten. Ja. Is dat libido verhogend? Is dat zo, ja? Als je er last van hebt, ja, dan zal het misschien wel verhogend werken, maar ik heb er geen last van. Nou ja, bedoel, wat voor prikkels moet dat dan aan je libido geven, social media? Ik heb geen social media nodig om mijn libido omhoog te krijgen. Want ja, jongeren is toch wel best wel een belangrijke doelgroep, omdat ja, we zijn nou eenmaal mensen die veel, ja, weet je... Volgens mij heb je me verkeerd begrepen. Het werkt libido verhogend. Je wordt er geil van. Kijk dat gezicht, Het gezicht is briljant. Daarom heb ik moest even jullie dat gezicht laten zien. Want dat vind ik, ja. Oké, we gaan even een stukje terug, maar dan moet je de reactie horen. Maar dat gezicht vond ik briljant. Kijk wat ze zegt. Het werkt libido verhogend. Je wordt er geil van. De mannen misschien. Maar ik niet hoor. Nee, maar dat zou best wel kunnen. Als je kijkt naar wat er allemaal op Facebook gepost wordt, wat er op Instagram gepost wordt, ja hoor. Ja, ja hoor, ja hoor. Ineens, eerst van... Nee, maar ze zeggen ook jongens misschien, meisjes niet. God. Dus dat zijn ze ook erbij. Wow.